Pinskeman die is traditioneel de dag dat het enigste Friestalige muziekfestival van Friesland houden wordt. Bier Minnend Friesland samelt zich op Uitpop in Nederland om daarmee Frieske bandjes als sfeerbehang een goed soepfeest te houden. Net sinds de ongeschikte rol van de bands op Uitpop zet rapper MC Raymond dit festival juist als uitsprutsen plak om zijn Frieske hip-hop album Freestyle te presenteren. Raymond, zijn eigen CD is u! Freestyle! Jou een heel groot applaus! Hier komt de Raymond! Geen Turkse man, geen Marokkaan, zeker geen Germaan. Net uit Sudan, geen Taliban en geen Afghaan. Nee, ik kom uit Friesland. Geen Braziliaan, geen Mexicaan, geen Hindoestaan, geen Indiaan, geen African American. Ja, het is mijn eerste volwaardige Friestalige rap-cd. En ja, ik ben er, wie is mij? Dat ben ik roos voor zitten. Nou, dat is uniek, hè? Want volgens mij is toch de eerste hiphopper die zijn hele plaat in het Fries maakt, toch net? Ja, klopt. Ja, ik heb wel eens jaren singeltjes maken en zo, dat wel. En noemen ze erbij, maar de volslijn Friestalige reden nog nooit wist, nee. Hoe is het nou, het verschil tussen Nederlands, Engels rap en Frieski? Ja, Fries lijkt heel dicht bij het Engels, als taal al. Dus het floot ik volle meer. Het is veel makkelijker om die derde te utteren als het ware. Als de rapper gewoon echt grutwer was, dan ja, is Nederlands toch? Ja, ik heb een scortje heb ik een soort tour door Nederland. En ik ben nou eigenlijk zo fier van dat ik denk van ja, wat is een optreden in Rotterdam? Dat is alleen maar een tering aan je ritme. Ik vind het wel lekker dat je lekker bij huis zit. Ik ben in Jelloeren, ben ik bij thuis. En ik heb gewoon meer bij Friesland dan bij Rotterdam of bij Amsterdam. En het is net mijn ambitie om een grote landelijke rapper te worden of zo net. Het is een feestje en vijandig wordt het lef. Belisseld, maar vroeger sluit ze tas naar in uw berg. Failliet niet werk, failliet de dijstige dingen. De hemel is hier op de moeren vinden. Ben je beginnen, naar de boeren vinden. Pak een boom en een stuk en lint hem binnen. Ja, mij wat zinnen en wat zinken het beginnen. Hey. Ali B die heeft altijd een boodschap in zijn nummers. Heeft ook een boodschap met die plaat? In sommige nummers zit een boodschap en in het nummer Factor Skate zit een grote boodschap. Dus het is maar krek, het gaat alle kanten wat op. Lekker koud bier, hè? Hoe is het nou om op Uitpop op te treden? Ja, een beetje gek is. Mensen komen voor 70% voor Hein en Ken. En voor de rest voor water op podium sturen. Een beetje ondankbaar, of niet? Ja, dat wel. Maar aan de andere kant is het weer van tevoren een widget en dan kan je erop instellen dat mensen het makkelijker was doorstijnlijk. Dat het maar het betere ramwerk is. En dan, maar ik vond het wel het meeste erbij passen. Ik heb een volslijn Friestalige CD, dus een volslijn Friestalige festival, het grootste Friestalige festival. Ik denk nou, daar heb ik wel steen met mijn CD. Maar binnen de meesten die een ongerustelijke hekel aan hip-hop hebben? Yeah! Tuurlijk! Oké dan. Nou, dat lijkt een lekker heet voor mij. Maar ik denk, ja, fuck it, ik in het toch gewoon dan. We zien het op de bank, plas voor RTL 4. Ik de honger, papagaai, papagrieten en meer bier. We zeggen naar een show, een huis, een heel dun. Kom je wie opzij, is dat ik in nu? Normaal niet dat de metafoor wilde seks. Maar toen de girl met hem, toen begreep ze het net. Nee, ze boer echt een tijdelijke put. Dus de broek maar met licht, want ik hoorde daar sluiten. Heb ik wat bekende Friesen, zeg maar, mooi burger in plaat. Wie binnen dat? Mink zit erop. Mink Adema, jongeres, Pieter Wilkes, zanger. Beer Boelo komt nog even del, om te zeggen wat hij van Friese rap vindt. En ik heb in het nummer Factor Skate om Joke Cruise nog even een linkje doen. Het zietje dat is tom. Vertel hoe ik de kop kom. Wie is er net op tom. Die maakt een blokje om. Geen eigen navigage. De boeren vinden is op zich al een prestage. Bestaan nou ik ze benijd naar wat Joeke Cruise op Raymonds CD docht? Dan kist Freestyle zelfs bestellen op Raymonds site. En bis benijd naar alle andere bands die op iPop stienen, zorg dan sneun naar de Clipcard Plus iPop Special.